prima. Sagene de dik 300 squalben, één voor één toch de alcoholtest van de politie. Als ze niet dronken hebben, meist het café in dat dat squalfeest is. Ik ben krijgsactie, maar ik kan nog net echt wat halen. Echt wel plan? Nee. Ik ben 15. Dus officieel mag je nog niet drinken? Officieel nog niet, nee. En officieus? Nou, Je hebt wel een keer wat geprobeerd? ja, maar dat doet iedereen wel, toch? 24 leerlingen worden voortgestuurd omdat ze wol alcohol opgingen. Juist het squalfeest een zo'n fris feest is. Dat houdt in dat er heel dol naar dronken worden. De alcoholcontrole wordt die in gearwerking met de squallen, verslavingszorg Noord-Nederland, de nuchtere Fries en het café. Voor alle belutsenden is het een nieuwe aanpak, maar wel een die het nedig is. Vroeger hadden we wel eens een squalfeest dat de jeugd stiekem ging indrinken. Dan namen ze een fles besten van per euro en dan gingen ze drinken. En die dronken ze dan heel snel op. Dan komen ze bij ons binnen, nou, warmte, worden ze misselijk en beginnen te spuien. Nou, het is net dat iedereen gebeurt, maar er zit altijd wel 1 of 2 bij. En ja, 1 is al te vol. Ja, ik vind het wel goed. Nou ja, anders komen er ruzies en zo, daar heb ik wel geen zin in. Het doel van de controle is om de jongeren en ouders bewust te maken van wat alcohol mij docht. De ouders van de zoonbaan onder de 16 hier met alcohol op binnen bellen. Nou, er is een groep ben die vindt dat heel belachelijk. Die zei van, ja maar mevrouw, ik drink altijd een wijntje bij het eten en dat kan u vanavond niet. En er is een groep die zei, ik ben blij dat ik dit weet, want nu heb ik een kaartje, want ik ga een hekel aan al die mensen met drank op.